Venraayse aanpak kinderen met overgewicht. Staatssecretaris Dekker op schoolbezoek in Veulen. Het is vandaag 11 februari. Dit is het Pelemaasjournaal. 1 op de 8 kinderen in Nederland is te zwaar. Dat is een verdubbeling ten opzichte van 20 jaar geleden. En dat aantal blijft nog steeds groeien. Oorzaak? Een verkeerd eetpatroon en te weinig beweging. De Tweede Kamer debatteerde onlangs met de volksgezondheidsminister over of de aanpak van dikke kinderen wel werkt. Het convenant Jongeren op Gezond Gewicht, dat opgericht is in 2009, kost te veel geld en levert te weinig op. Maar wat werkt wel? In Venray is in september 2013 een particulier initiatief opgestart om overgewicht bij jongeren tegen te gaan. Een multidisciplinaire aanpak waarbij kinderen fitnessles krijgen, een voedingsadvies ontvangen en worden gestimuleerd door een ervaringsmedewerker. En dit allemaal onder de naam Vet Lijp. Het team richt zich niet alleen op de kinderen, maar ook op hun ouders. Nou ja, de ouders die kunnen een steunende factor zijn. Hè? En ook wordt door de ouders vaak bepaald wat er gegeten wordt, hoe er gegeten wordt. En daarom is het heel belangrijk dat de ouders ook kennis opdoen over de voeding, over het bewegen. Dat ze de kinderen stimuleren dat bewegen leuk is, dat gezond eten ook leuk is. Dat ze leren wat koken is. Overgewicht heeft niet alleen lichamelijke, maar ook veel psychische gevolgen. Juist daarom is een goede begeleiding bij deze kinderen belangrijk, weet ook ervaringsmedewerker Alda Hagens. Ik was als kind zijnde dik. Daar ben ik heel erg mee gepest. Dat vond ik niet leuk. Ik ging de clown uithangen en uiteindelijk ging ik lijnen op een heel verkeerde manier, zonder begeleiding. En dat heeft mij de consequenties gehad dat ik 17 jaar lang anorexia nervosa gehad heb. En daarom vind ik een hele goede begeleiding met een multidisciplinair team zoals Vet Lijp. Ja, daar vind ik heel veel kracht in zitten. In totaal doen 5 deelnemers mee aan het programma. Mirte en Gilles zijn 2 van deze deelnemers. Het gezamenlijk sporten met andere kinderen die ook met overgewicht kampen, ervaren zij als zeer prettig. Ja, ik vind het gewoon heel leuk, want je kan wel gewoon met elkaar praten en dat soort dingen. Maar je kan elkaar ook heel erg aanmoedigen en het is gewoon heel fijn om dat zo samen te doen. En vind je dat dan nog moeilijk om te gaan sporten? Nee, ik vind het gewoon heel erg leuk en ik wil er ook graag wat aan doen. Dus ik vind het gewoon hartstikke leuk hier en ik doe het eigenlijk gewoon voor het sporten, maar niet alleen voor mijn overgewicht. En jij, vind jij het moeilijk om te gaan sporten of vind je het gewoon hartstikke leuk? Nee, want iedereen moet dat kunnen doen. Zou jij het iedereen aanraden om te gaan sporten? Ja, dat is niet alleen goed voor je gewicht, maar ook gewoon, dan hou je conditie. Mirte en Gilles zijn erg enthousiast over het sporten bij Vet Lijp. Toch weet fitnessinstructeur Jannie Barends dat het niet gemakkelijk is om sporten onder kinderen te stimuleren. Nou, ik merk wel dat het vrij lastig is om de jeugd te motiveren. Zeker omdat deze doelgroep het vaak wat minder leuk vindt om te sporten. Ik probeer ze te motiveren door toch wel wat veel variatie in het programma te doen. Dus wat ik net al zei, de ene keer gaan we naar buiten toe. Andere keer doen we binnenoefeningen, samenoefeningen. Dus om en om met elkaar, zodat ze ook goed contact met elkaar hebben. En ik merk dat dat wel heel goed werkt. Ja. Ze komen elke week terug, dus dat is een goed teken, denk ik. Met de kinderen die meedoen aan Vet Lijp gaat het goed. Hun conditie is zichtbaar vooruit gegaan en het gewicht is bij de meesten gestabiliseerd. Doelstelling is niet dat de kinderen al op zo'n jonge leeftijd op dieet gaan. Ze krijgen een gezond voedingsadvies. De kinderen blijven minimaal een jaar actief bij Vet Lijp. De eigenaar van autobedrijf Strijbos aan de Langstraat Blauwvervelstraat is in hoger beroep gegaan bij de Raad van State tegen de omgevingsvergunning voor een naastgelegen zorgcomplex. De zaak werd maandag behandeld bij de Raad in Den Haag. Volgens de raadsman van Strijbos zijn er bij de voorziening van de zorggroep te weinig parkeerplaatsen gerealiseerd. Het tekort wordt nu afgewenteld op de buurt. En dat is tegen de regels, omdat bij een nieuwbouwproject in principe geparkeerd moet worden op eigen terrein. De rechtbank in Roermond
oordeelde dat de gemeente aanvankelijk de parkeerbehoefte verkeerd had berekend. Maar door het realiseren van 2 extra parkeerplaatsen op het terrein van het zorgcomplex is dat gebrek volgens de rechtbank hersteld. Maar Strijbos is het daar niet mee eens. De gemeente heeft volgens hem de normen verkeerd toegepast en daardoor te weinig parkeerplaatsen afgedwongen bij de zorginstelling. Volgens een woordvoerster van de gemeente moet de discussie over de optie worden uitgevochten bij een andere rechter. De raad doet over 6 weken uitspraak. Staatssecretaris Sander Dekker van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap bracht maandag op eigen verzoek een werkbezoek aan SPO Venray. Dekker ging langs bij basisschool Antonius in Veulen en sprak met ouders van de Oude Raad, leerkrachten, directie en Yvonne Rijmakers. Nou, we hebben het met name gehad over eigenlijk de toekomst van de school. Het feit dat de plannen nu zeer gevorderd zijn om te zeggen, ja, deze school gaat fuseren met een andere school. Wat betekent dat hier in Veulen de school ook de deur zal sluiten. Wat dat betekent voor het dorp, wat dat betekent voor de mensen die hier werken. Maar vooral ook wat het betekent voor de kinderen. Ik kreeg een rondleiding in de school en dan zie je dat in de bovenste groepen 7, 8, nou dat zit nog best wel redelijk vol. Maar als je gaat naar de jongste groepen, 1, 2 en 3, waar dan 6, 7 kinderen zitten. Ja, dan weet je dat dat eigenlijk je voorland gaat zijn. En die kinderen in de hoogste groepen, 7 en 8, ja, die gaan straks naar het middelbare onderwijs. En als er geen instroom is, ja, dan weet je eigenlijk dat het onvermijdelijk is dat deze school steeds kleiner wordt. En ja, dan moet je toch serieus over de toekomst na gaan denken. Begrijp je ook het beleid van SPO Venray? Dat ze zeggen van dit is in het belang van een kind ook niet goed om zo'n school open te houden? Ja, ik begrijp dat heel goed. Kijk, je moet natuurlijk altijd kijken naar de kwaliteit van het onderwijs. En ik ben heel erg blij dat de kwaliteit van deze school gewoon goed is. Maar je moet tegelijkertijd ook reëel zijn. Hoe lang heb je als school nog toekomst? Als een school steeds kleiner wordt, als je straks van 3 combinatiegroepen misschien wel naar 2 moet, waar dan in de laagste combinatiegroep de groepen 1 tot en met 5 bij elkaar zitten. Dan heb je de kinderen die nog aan het spelen zijn en de kinderen die al heel ver zijn met taal en rekenen. Ja, in 1 klas. Dat heeft ook zijn effect op het onderwijs en ook op wat je eigenlijk van leraren nog mag verwachten. Hè? Ja, wij hebben 2 weken geleden telefoon gekregen of wij bereid waren om de staatssecretaris te ontvangen. De staatssecretaris is op de hoogte van de ontgroeningsproblematiek in het Noord-Limburgse en was heel erg geïnteresseerd in hoe SPOV daar is mee omgegaan. Hij heeft vervolgens gevraagd of hij over dit onderwerp een school mocht bezoeken. En ik heb ervoor gekozen om dat in Veulen te doen, omdat in Veulen natuurlijk de problematiek van fusie, sluiting heel actueel is. En vervolgens heb ik gevraagd of ook ouders daarbij aanwezig mochten zijn en dat vond hij een goed plan. Dus in die zin is het gesprek geweest zowel met de directeur, de leerkrachten, de ouders van de oudervereniging en van de MR en mijn persoon. Ja. Hij gaf voortdurend aan, het gaat om wat belangrijk is voor het kind. Stel het kind centraal. Hoe moeilijk ook die keuzes zijn, die dan genomen moeten worden, bijvoorbeeld het sluiten van een basisschool. Ja. Dat is eigenlijk ook het beleid van SPO Venray. Ja, we hebben steeds gezegd van het gaat ons om goed onderwijs en we moeten geen scholen in de situatie brengen dat het goede onderwijs niet meer gegeven kan worden. Het is een objectief gegeven dat er minder kinderen zijn en minder kinderen ook naar school komen. En dat op enig moment het onderwijs niet goed meer te organiseren is. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's middags. Donderdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht wordt het droog en er komen brede opklaringen. Morgen overdag neemt de wind in kracht toe. Het is half tot zwaar bewolkt met geruime tijd zonnige perioden. Het is op een bui na droog en het wordt ongeveer 9 graden. In de loop van de avond gaat het regenen. Ik wens u nog een fijne avond.